Nater Vogelwaarde. Redelijk veel wind vandaag, maar wel ook zon, dus ideaal om te fietsen. We zijn voorbij de ingang van Vogelwaarde. Ja, in de week is die route hier redelijk druk. Allee, en bijzonder de maandag. Het is hier momenteel in Vogelwaarde 5 voor 1. Dus die woningen hier voor die zelfstandigen, laten we zeggen, mensen die alleen zijn best gezellig. Het is toch wel handig. Met een slaapkamer, je hebt je keuken, je hebt je badkamer met je douchen. En ook deze woningen hier, laten we zeggen, tussen de twee van de grote natuurlijk de zolderruimte, dat is het jammer van al, die is niet voorzien van een goede trap. Want je kan vaak nog in je zolder ook wel nog
een mooie slaapkamer maken. Het is echt wind vandaag tot en met. Hier recht voor mij het linkerkant voetbalveld en dan hier recht voor tennisveld. En zo verder naar het dorpscentrum. Hier aan de rechterkant het dorpscentrum van Vogelwaarde. Dan ook de school natuurlijk, de Schakel, het Binnenplein. Ja, ik zeg Vogelwaarde met zijn 2000 inwoners. Heeft wel een kleine sparrenwinkel, maar het is wel weinig ten opzichte van het aantal inwoners. Er zitten niet veel commerciële zaken natuurlijk, geen aparte bakkerij en zo verder. Het is zo dat er zon is, komt altijd goed te pas voor de zonnepanelen. Voilà, en we zijn aangekomen.